Zeeuwen worden nog weinig betrokken bij de financiering van zonneparken, omdat dit ondoenlijk zou zijn. Maar volgens betrokkenen is dat onzin. Ik heb het nog nooit meegemaakt dat een wind- of een zonnepark van een energiecoöperatie niet gefinancierd kan worden. Dus het feit dat het geld er niet is, is gewoon grote kul. Dan heb je het gewoon niet geprobeerd. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Specialisten kijken mee met de huisarts. En zwembaden hebben een drukke plonszomer. Goedenavond. In Zeeland zijn er de laatste jaren veel zonneparken bijgekomen. Goed voor de energietransitie, maar niet alle parken zijn volgens de afspraken uit het klimaatakkoord aangelegd. Volgens die afspraken zou er naar moeten worden gestreefd om burgers mede-eigenaar te laten worden van die nieuwe parken. Maar in de praktijk blijkt dat lastiger dan gedacht. In het klimaatakkoord van 2019 staat niet alleen dat wij met z'n allen de CO2-uitstoot terug moeten brengen. Ook staat erin dat wij als burgers en ondernemers voor de helft eigenaar zouden moeten worden van nieuw aan te leggen zonneparken en windparken. Die ambitie is in Zeeland nog niet echt van de grond gekomen. In het klimaatakkoord is afgesproken dat bij opwekking van duurzame energie op land burgers voor minstens de helft moeten kunnen profiteren van het project. In de gemeente Veere is daar een succesvol voorbeeld van. Het zonnepark bij Koudekerke is voor 100% in bezit van omwonenden. Maar dat park is klein van opzet. Wanneer we kijken naar een van de grotere Zeeuwse parken, zoals hier bij Sas van Gent, zien we dat die volledig in handen is van een grote maatschappij zoals Shell. En dat komt omdat het om veel te grote bedragen gaat. En dan gaat het in dit geval bijvoorbeeld om totaal 300 miljoen. Ja, dan vragen inwoners om 150 miljoen euro te investeren, wat op deze schaal ook niet mogelijk is. Maar de landelijke koepel van coöperaties Energie Samen vindt dat onzin. Ik heb het nog nooit meegemaakt dat een wind- of een zonnepark van een energiecoöperatie niet gefinancierd kan worden. Er zit gewoon een rendabele business case op. Ik heb zelf crowdfundings gedaan die in 24 uur gevuld waren. De Zeewind en Deltawind hebben parken gefinancierd van 100 megawatt. Dus het feit dat het geld er niet is, is gewoon grote kul. Dan heb je het gewoon niet geprobeerd. Volgens Terneuzen worden de mensen toch echt wel warm gemaakt voor het meedoen. Die optie die wordt geboden, alleen de participatie die is wat minimaal, want het is vaak een enorme investering. Alternatief voor mede-eigenaarschap is een compensatiefonds waar geld in wordt gestopt om de buurt te verduurzamen. In Sas van Gent betekent dat 30.000 euro voor het fonds per jaar, maar Energie Samen vindt dat een schijntje. In vergelijking met de winst en de kaststroom die er bij lokaal eigendom naar de lokale omgeving gaat, is het maar 1%. En dan vraag ik altijd van, laat het verschil in kaststroom dan maar zien. En laat dan bewoners maar besluiten waar ze het liefst voor willen. Bij de bouw van dit zonnepark in de Koegorspolder zet Terneuzen wel vol in op mede-eigenaarschap van burgers. Maar dat zo'n groot park voor de helft in publieke handen komt, is niet realistisch, zegt Terneuzen. Op grote schaal lijkt dat wensdenken. Op een wat kleinere schaal bouw je als gemeente een zonnepark van 2 tot 3 hectare. Is dat echt een realistisch scenario? Een toekomst waarin wij als burgers volop profiteren van de opbrengsten van duurzame energie. Dat klinkt als muziek in de oren. Maar zonder de juiste instrumenten is het maar de vraag of en hoe we dat voor elkaar gaan krijgen. De sleutel ligt echt bij gemeenteraden en lokale ruimtelijke ordeningswethouders. Die moeten het in een beleid zetten en ook de ondersteuning geven aan die bewoners om dat ook voor elkaar te krijgen. En daarom worden door Energie Samen door heel het land de komende tijd gemeentebesturen nog eens duidelijk gemaakt hoe zij kunnen voldoen aan dit onderdeel van het klimaatakkoord. De 25-jarige man uit Goes, die in België vastzit voor de verdrinking van een Gentenaar, komt voorlopig vrij. Wel moet hij zich aan een aantal voorwaarden houden. De 25-jarige wordt er samen met een andere Goesenaar van verdacht dat ze tijdens de Gentse feesten een 53-jarige Belg in het water hebben gegooid en hem aan zijn lot hebben overgelaten. De andere verdachte zit nog vast in Nederland. Hij heeft zijn overlevering aan België aangevochten. Vogel- en zoogdierenopvang De Mikke in Middelburg kan de toestroom van zieke vogels eigenlijk niet meer aan. Het is al langere tijd druk in de opvang door vogels met vogelgriep, botulisme en doordat het nog volop het seizoen is voor jonge vogels en egels die ook worden opgevangen. Per dag komen er tussen de 40 en 60 zieke vogels binnen. Vogels met vogelgriep laten de opvang inslapen omdat er geen remedie is tegen deze besmettelijke ziekte. Door de drukte worden er veel extra kosten gemaakt voor beschermende kleding en extra voer.
Het is een topzomer en dus draaien de buitenzwembaden een topseizoen. Ook bij zwembad Stellenplas in Heinkensand lagen de baden de afgelopen weken vol. We gaan deze week, als het goed is, wel 35.000 bezoekers halen. En dat is voor ons zwembad best wel veel. Zeker 10 jaar geleden op de zomer van 2018 na dat we dat gehaald hebben. Dus het is echt een goede zomer. Nou, de zwembad was echt vol met mensen. En bij de glijbaan krijg je bijna geen beurt, want dat was zo druk. Bij warm weer het koude water induiken is niet alleen heel erg lekker. Voor deze 93-jarige vrouw was het soms pure noodzaak. Oh, verschrikkelijk. Ik kan niet tegen die hitte. Nee, daar ben ik nergens. Dus daarom is dit natuurlijk heerlijk, eventjes zwemmen. Ah, dat is verrukkelijk, ja. Doei, doei! Het ledenaantal van bibliotheken is de afgelopen jaren in Nederland drastisch teruggelopen. Maar niet in Zeeland. Hier is het gelijk gebleven. In onze provincie is nog altijd 1 op de 4 mensen lid van de BIEB. Zeeland is daarmee, na Friesland, de best scorende provincie. Nou ja, we hebben natuurlijk bijna in alle kernen wel een voorziening ook. En dat is niet meer overal in Nederland, is dat zo. Ook speelt het geloof een rol. Sommige Zeeuwen kijken door religie amper televisie. Toch is het de vraag of de komende jaren het aantal leden op peil kan blijven. Want de Zeeuwse bibliotheken doen meer dan alleen boeken uitlenen. Dus we moeten mensen ook helpen bij de e-overheid, bij het voorkomen van die laaggeletterdheid. En dat betekent dat we met minder geld steeds meer moeten doen. En ja, dat het misschien wel moeilijker wordt om die collecties allemaal zo goed te houden ook. En de provincie Limburg is hekkensluiter. Daar is maar 1 op de 8 mensen lid van een bibliotheek. Het moet leiden tot minder ziekenhuisbezoek en minder kosten voor patiënten. Het Meedenkconsult. Ziekenhuis ADRZ en huisartsen testen een nieuwe samenwerkingsvorm waarbij medisch specialisten meedenken met een huisarts en advies geven, waardoor doorverwijzingen naar het ziekenhuis kunnen worden voorkomen. Dit is internist Pieter Jopsen en dit is een van de eerste meedenkconsulten. Een huisarts heeft om medisch advies gevraagd. Nu komt de vraag van de huisarts binnen over bloedarmoede. Dus er is al een aantal onderzoeken heeft de huisarts al gedaan. Maar dat heeft nog niet geleid tot een verklaring in ieder geval voor de bloedarmoede, laat staan de oplossing. En welk advies geeft u? Deze onderzoeken zou je nog kunnen doen, maar levert dat niks op. En wil je ermee verder, ja, dan moet de patiënt een keertje langskomen. Het meedenkconsult is niet bedoeld voor spoedgevallen of complexe medische vragen, maar voor de meer eenvoudige kwesties. Het kan gaan over hoge bloeddruk, schildklierproblemen, problemen met suikerziekte, verzin het maar. Het beveiligde computersysteem is ervoor aangepast. Jopsen is enthousiast over de nieuwe mogelijkheid. Het scheelt hem telefoontjes tijdens het werk. Wij zijn ook niet altijd even gemakkelijk bereikbaar telefonisch natuurlijk. En soms heeft zo'n vraag ook niet direct haast. Kan het wachten tot de volgende dag. En dan is het heel fijn dat de huisarts daarvoor niet de moeite hoeft te doen om ons telefonisch aan te spreken te krijgen, wat soms lastig is. En voor ons scheelt het weer een telefoontje tijdens de dagelijkse werkzaamheden. Over welke kwestie vraagt u nu advies? Nou, een patiënt die last heeft van bijwerkingen van zijn medicijnen van de internist, denk ik. Dus ik wil graag weten of die eerder gezien moet worden, of dat we de medicijnen kunnen aanpassen, of dat de internist hem graag wil bellen. En anders moeten we hem doorsturen. Dus nu kunnen we het op deze manier regelen. Het nieuwe systeem moet overleg dus vergemakkelijken. Het zou patiënten bezoeken aan het ziekenhuis moeten besparen. Ik denk dat het voor patiënten wel heel handig is. Ik denk dat veel patiënten nu niet extra naar de poli hoeven komen of niet extra met de specialist hoeven te bellen. Maar dat ze een antwoord krijgen op een makkelijkere manier. En voor de patiënt betekent het dat ze gewoon bij de huisarts onder behandeling blijven. Hoeven daarvoor niet naar het ziekenhuis. Soms kom je er zo ver mee dat de huisarts het gewoon zelf kan oplossen en dat het ziekenhuis helemaal verder niet nodig is. En dat scheelt ook in de kosten. Niet alleen voor de zorgverzekeraar, maar ook voor de patiënt. En het scheelt inderdaad ook een hele hoop eigen risico. Als mensen met een simpele vraag en antwoord een probleem opgelost worden en ze daarvoor niet naar het ziekenhuis hoeven. De meedenkconsulten zijn nu alleen nog met de internisten, orthopeden en cardiologen van het ziekenhuis. Als de ervaringen positief zijn, zal het worden uitgebreid naar andere medisch specialisten. Overwegend blauwe luchten vandaag, behalve aan de kust, want daar was het zo nu dan nog bewolkt. Wel warmer dan gisteren met maximaal 26 graden. Morgen wederom een zonnige dag met minder wolken en weer warmer dan vandaag met maximaal 29 graden.
Donderdag nog ietsjes warmer met maximaal 32 graden. Maar dat smeltweer duurt niet lang, want door een noordenwind komt er dan al snel verkoeling met mogelijk ook onweer. En daarmee zijn we weer aan het einde van deze Zeeland Nu voor vandaag. Maak er nog een mooie avond van.